Pisas bezoekt Trona. Waar gaat dat over? Nou, er was eerder deze week veel aandacht voor rapporten van de SOAB over werkzaamheden van de ontvanger Alfonso Trona die niet correct zouden zijn gegaan. Nou, dit zijn rapporten. Er is nog verder niet veel meer mee gedaan dan dat de minister van Financiën de rapporten naar het parlement heeft gestuurd. Die rapporten zijn deels openbaar geworden en daaruit zou het beeld naar voren zijn gekomen dat Trona bedrijven voorschotten gaf, bevoordeelde en dat zou gaan om voorschotten tot wel 5 miljoen gulden. Gisteren bezocht minister-president Gilmar Pik Pisas Trona. We hebben beelden daarvan, maar die zijn een beetje vaag. We weten niet wat er besproken is. Ook andere ministers zouden in de afgelopen dagen contact hebben gehad met de ontvanger. Het lijkt er niet op dat er binnen de politiek wordt gevraagd om het opstappen van Trona. Wat zich precies afspeelt, dat weten we niet. Maar in ieder geval hoog bezoek om te praten over de